ben Andrea en samen met mijn collega Trudy willen wij jullie in dit filmpje iets vertellen over bloedreinigende kruiden. Bloed is natuurlijk heel belangrijk. Het vervoert zuurstof, voedingsstoffen, bouwstoffen. En jouw bloed stroomt door je lichaam en dan wordt het gebracht op de plek waar het moet zijn. En jouw bloed neemt meteen afvalstoffen mee. Nou, heel eenvoudig gezegd kan je je bloed vergelijken met het water in een vissenkom. Die vis die haalt zijn voedingsstoffen en zijn zuurstof uit het water, maar zijn ontlasting en zijn urine zitten er ook in. Dus dat water, dat moet natuurlijk wel af en toe gezuiverd worden, want anders dan, zie je straks die vis op zijn rug liggen. Nou, wij hebben gelukkig nieren. De nieren die zuiveren ons bloed de hele dag. Die halen allerlei rommel eruit en dat plas je uit met je urine. Als er te veel afvalstoffen in je bloed zijn, dan kun je moe raken, weinig energie. En in dit filmpje willen we jullie kennis laten maken met 4 verschillende kruiden die je bloed kunnen zuiveren. We gaan het hebben over de kastanjes. Kastanjes is eigenlijk een product van de kastanjeboom, de zaden. En onze ouders droegen de kastanjes vaak in een broekzak of in een zak van hun schort. En de vroegere wijsheid, ze wisten wat wijsheid was. Ze wisten gewoon dat als je de kastanjes bij je draagt, dat het een heel positief effect heeft op de gewrichten. Als ze pijn hadden, was het vaak toch wel dat de kastanjes daar verlichting in gaven. Wat is het bijzondere aan kastanjes? Waarom gebruiken we kastanjes in de kruidengeneeskunde? Er zitten een paar bijzondere stoffen in de kastanjes en dat is de esculine. En de esculine zorgt ervoor, en dat is heel bijzonder, die zorgt ervoor dat de bloedvaten wat toegankelijker zijn, minder afgesloten zijn, zodat de afvalproducten opgenomen kunnen worden en de goede stoffen naar de cellen worden gebracht. Dus de bloedcellen worden de bloedvaten worden wat poreuzer, waar de opname en de afgifte wordt verbeterd. Dat is de esculine. En er is nog een stof wat eigenlijk ook heel belangrijk is in de kastanje. Dat is de esseïne. En wat doet de esseïne? Dat kan je een beetje vergelijken met, ik zeg het altijd met een fietsband. En als de binnenkant van de fietsband helemaal met troepies en met allerlei viezigheid zit, dan gaat het bijna verstoppen. Wat doet de esseïne? Die zorgt ervoor dat de binnenkant van de bloedvaten opgeschoond worden, waardoor eigenlijk de bloeddoorstroom verbeterd wordt. Maar wat houdt het in? Als de binnenkant van de bloedvaten verschoond wordt, dan komt er heel veel afvalstoffen in het bloed. En dat is dan ook wel weer in de kruidengeneeskunde dat we zeggen, ja, maar dan moet ook de nieren geholpen worden. Want de nieren krijgen overuren door te filteren het vuile bloed. Maar daar gaan we het een andere keer over, om de nieren te zorgen dat er kruiden zijn om de nieren te stimuleren. Kastanjes heeft een sterke energetische werking. En wat houdt dat in? Dat het werkt. Energetische werking houdt in dat het op ons energieveld werkt. We worden eigenlijk fitter, we voelen ons beter, vitaler. En dat is ook waarschijnlijk dat de oudere mensen van vroeger dit wisten. Het gaf vitaliteit, het gaf, ja, ze zeggen wel eens, mijn leraar zei het is een beetje de resetknop van de computer. Het wordt schoongemaakt, je begint weer met een frisse moed om verder te gaan. U kan het gebruiken bij, wanneer de doorbloeding verbeterd moet worden. Dus in het hoofd, je kan zeggen bij vergeetachtigheid, bij aderverkalking, bij vernauwde bloedvaten. Dan is de Aeschylus een prima
tinctuur om te gebruiken. Maar ook wanneer de mensen reumatische pijnen hebben. Dus de artritis, de artrose, de pijn, niet te vergeten de aanbijen, de spataderen. Want het heeft een vaatversterking. Ze versterken eigenlijk de vaten van het lichaam. Dus al die zaken is het best wel eens aan te raden om te gebruiken. Maar ook, en dat heb ik ook al eerder gezegd, levensmoed, levenskracht. We hebben er weer zin in het leven. Dus als het bloed verfrist wordt, als alles verfrist wordt in het lichaam, dan krijgt de mens weer meer zin in het leven. Nou, ongeveer 400 jaar geleden leefde er een Zweedse arts. En die was 104 jaar oud en die was nog heel vitaal. Hij ging paardrijden, maar hij viel van zijn paard en helaas was hij toen overleden. Want als hij niet van zijn paard was gevallen, was hij misschien nog wel veel ouder geworden. Ook zijn ouders hadden zo'n hoge leeftijd bereikt. En ja, mensen in de omgeving die dachten dat dat kwam omdat hij een kruidendrankje elke dag innam. En na zijn dood hebben ze het recept gevonden en zijn ze dat gaan namaken. En dat was 400 jaar geleden en dat recept dat is ja, van de ene persoon naar de andere persoon overgegaan. En in de vorige eeuw kreeg een kruidenvrouw uit Oostenrijk, Maria Trebe, die kreeg dat recept onder ogen. Zij heeft het gemaakt en ook ingenomen en aan andere mensen aangeraden. En zij was zo enthousiast dat zij het predikte in haar lezingen en ook beschreef in haar kruidenboeken. Nou, sindsdien kan je dat middel ook bij ons krijgen. Het heet de Zweedse kruidenbitter. Je zou denken dat er Zweedse kruiden in zitten. Maar er zit onder andere curcuma in en ook allerlei andere kruiden die eigenlijk uit het Middellandse zeegebied komen. Dus men gaat ervan uit dat dat recept van 400 jaar dat het nog veel ouder is. Maar wat ik zo leuk vind, dat het blijkbaar de moeite waard was om dat recept zo lang te bewaren. Het is een heel bitter drankje. Het is een mix van verschillende kruiden. Het is echt heel vies. En op het moment dat je het inneemt, dan krijgt je lichaam eigenlijk even een boost. Al je organen worden wakker geschud. Je gal gaat beter werken, je lever, je nieren, je darmen. En het kan helpen bij enorm veel kwalen. Zelf heb ik het de eerste keer aan iemand aangeraden die onder het eczeem zat. En 2 weken later was het hele eczeem weg. Nou, toen was ik zo onder de indruk dat ik het ook vaker tegen mensen gezegd heb van goh, probeer die Zweedse kruidenbitter eens. En dan kan je denken aan iemand die maar niet herstelde van zijn griep, die zijn smaak en zijn geur niet terugkreeg. Nou, die is aan de Zweedse kruidenbitter gegaan en ja, die voelde zich weer veel vitaler worden en die kon weer ruiken en proeven. Maar ook mensen met haaruitval, maar ja, vooral met huidklachten. Ja, de Zweedse kruidenbitter is een hele sterke bloedreiniger. En je neemt hem dan in, hij wordt op alcohol gemaakt. En je neemt dan een paar keer per dag neem je een theelepeltje in. En kinderen vanaf tussen de 6 en de 12 geef je een halve theelepel. Ja, ik ben er dus heel enthousiast over. Het enige nadeel wat ik eraan vind is dat ik het niet zelf kan maken, omdat die kruiden hier niet groeien. Wel kan je de gedroogde kruiden kopen en dan kan je ze zelf op alcohol zetten, de tinctuur. Alleen omdat die kruiden overal vandaan komen en gedroogde kruiden langzamerhand hun kracht verliezen, kies ik in dit geval toch voor de tinctuur om die zelf te kopen. Want die is bijna bij elke drogist wel te verkrijgen. Omdat ik dan niet weet hoe de winkelier met zijn gedroogde kruiden is omgegaan. Want vooral als je kruiden in het licht bewaart, dan wordt ook de werking steeds minder. Paardenbloem heeft een hele krachtige werking op ons lichaam. Er zit namelijk in de plant zelf heel veel bitterstoffen. En die bitterstoffen
is goed voor het lichaam te activeren, om de nieren te activeren, de lever te activeren. Net alsof ze willen zeggen van, hup aan het werk, er is werk te doen, aan de gang. En we hebben het over de kastanje gehad en die heeft het vermogen om zoveel viezigheid uit bloed van de wanden van de bloedvaten te halen. En dat komt in het bloed, maar het moet wel afgevoerd worden. Het moet gefilterd worden, want anders blijft het in het bloed. Je zou bijna zeggen, dat blijft de stoffen in de vissenkom hangen. Dus een orgaan die eigenlijk zorgt voor filteren en die heel veel werk moet doen om ons bloed schoon te maken, is de nieren. Nou, en paardenbloem is daar een expert in. Het wordt zelfs in Frankrijk Pied de Lie genoemd en dat betekent plasplant. Dus als je veel paardenbloem thee of tinctuur of op een andere manier paardenbloem tot je neemt, moet je meer naar de wc. Het bloed wordt meer gezuiverd dus. Er is nog heel iets bijzonders in de paardenbloem. Paardenbloem is in staat, of heeft, heel veel fotonen in zich. Lichtdeeltjes. En die lichtdeeltjes in de paardenbloem, die worden ook opgeslagen in de wortel van de paardenbloem. Dat komt ook mede door alle mineralen en vitamines die erin zitten. En wat zegt dat lichtdeeltjes in de plant? Nou, dat zegt ontzettend veel. Die lichtdeeltjes in de plant, de fotonen, als we paardenbloem nemen, thee of in de pannenkoekenbladeren of als molsla, als we die paardenbloem tot ons nemen, dan gaan die fotonen, die lichtdeeltjes, die komen bij ons in een cel. En in de cellen is bij ons eigenlijk een lichtreceptor en die ontvangen die lichtdeeltjes. En wat gebeurt er nu? Onze cel wordt sterker, die wordt vitaler, krijgt meer kracht. De kwaliteit van onze cellen wordt bevorderd door de inname van paardenbloem. Ik wil graag iets vertellen over de brandnetel, want de brandnetel is een hele goede schoonmaker. En hoe goed hij dat kan, dat hoorde ik pas van een boer. Die kocht een stuk land en dat was vervuild met chemicaliën van zijn voorganger. En hij zette een schepper in en er kwam niet eens een worm of een beestje tevoorschijn. Het land was gewoon helemaal doodgespoten. Hij heeft het land 3 jaar lang braak laten liggen en er kwamen onder andere heel veel brandnetels op. En de brandnetel is in staat om gif te vernietigen en onschadelijk te maken. En die boer die heeft 3 jaar later dus de grond opnieuw laten testen. En er was gewoon niks van het gif meer te vinden. En het zat barstensvol met wormen, met, nou ja, noem maar op, allerlei diertjes. Dus zo belangrijk is de brandnetel voor de aarde. Die kan echt alles weer herstellen. Nou, als je de brandnetel inneemt, is het ook een hele goede reiniger. Je zult merken dat je veel vaker naar het toilet moet. Je nieren gaan harder werken, je ontlasting komt er makkelijker uit. Maar daarnaast is de brandnetel ook een hele goede mineralenleverancier. Er zitten heel veel verschillende mineralen in, ook vitamines. En je kunt hem op verschillende manieren innemen. Op het moment dat jij hem echt opeet, bijvoorbeeld in de soep, dan krijg je alles binnen. Als jij thee maakt van het kruid, dan krijg je de wateroplosbare stoffen binnen. Als je tinctuur, dat is ja, in alcohol, dan krijg je de alcoholoplosbare stoffen van de brandnetel binnen. Dus ja, mijn voorkeur gaat toch wel naar die hele brandnetel op te eten. Nou, er zijn heel veel mensen natuurlijk bang dat hij prikt. Nou, dat doet hij ook. Maar op het moment dat jij hem kookt of droogt, dan verwijdert die, dan gaat het mierenzuur wordt onschadelijk. En dan krijg je er geen last van.
Nou, als je aan de brandnetel gaat, dan kan het zijn dat je last krijgt van, nou ja, we noemen het bijwerkingen, maar eigenlijk zijn het ontgiftigingsverschijnselen. Want jouw huid, de brandnetel kan je huid openzetten, waardoor je veel meer gaat transpireren. En die kan er ook afvalstoffen uitgooien. Dus het kan zijn dat je gewoon ja, eigenlijk gaat stinken. Dat is tijdelijk hoor. Het kan ook zijn dat je een beslagen tong krijgt. Ja, je urine wordt veel donkerder. Je hebt veel meer ontlasting. Dus er gebeurt gewoon heel veel. En daarom moeten vooral zwakkere mensen of mensen die heel veel medicijnen slikken of ziek zijn. Als je koorts hebt, moet je eigenlijk niet aan die brandnetel denken. Ook mensen met hele gevoelige darmen, er gaat zoveel gebeuren dat je dan gewoon wat voorzichtiger moet zijn. En vooral die mensen raad ik aan, als je wat wil reinigen, doe het dan onder begeleiding van iemand die er verstand van heeft. Of vraag eens na in een winkel, in een kruidenwinkel. En doe het niet op eigen houtje, want het is niet de bedoeling dat je er ziek van wordt.